Wie heeft bewust voor logistiek gekozen? En van ik wil de logistiek in. Het sector Servicepunt is een samenwerking van gemeente, provincie, opleiders, vakverenigingen. Het bedrijfsleven is erin vertegenwoordigd. De activiteiten van het Servicepunt, kort genaamd imagoverbetering van de sector. Het bevorderen van de instroom, heel breed, zij instroom als ook toekomstig personeel en scholieren. En ook zorgen dat de behoeftes van het bedrijfsleven over 3-5 jaar in kaart gebracht worden, waardoor dat opleiders daar nou al mee aan de slag kunnen gaan. Om eigenlijk een beetje op maat gesneden opleidingen te creëren en ook op niveau in te vullen. Dus niet een opleiding starten die geen voeling heeft met de praktijk, maar gewoon praktijk en theorie heel dicht bij elkaar brengen. Waardoor dat we als sector in totaliteit onze concurrentiekracht houden en zelfs nog verbeteren ten opzichte van het buitenland. Ja, dat is scholing een hele belangrijke van. Ik denk wel bijna de belangrijkste. 36. De scholierenactie, dat is eigenlijk het kennis laten maken van de leerlingen van VMBO en HAVO met de logistiek in de breedste zin. Ze worden dus in bussen vervoerd naar logistieke dienstverleners, waar ze het hele proces met eigen ogen kunnen bekijken en ook de diversiteit van de mogelijkheden in de sector logistiek. Dus eigenlijk bij de meeste alleen de heftruckchauffeur of de man die dozen stapelt of een man die in een vrachtauto rijdt. Maar dat er nog veel meer mogelijkheden binnen de sector liggen, dat is bij de meesten niet bekend. En die ICT, daar krijgen jullie mee te maken. Als jullie van school afkomen, hebben ze een heel andere logistiek. De grote uitdaging is om op maat gesneden onderwijs te krijgen. Dus dat de opleiders en het bedrijfsleven ontzettend goed op elkaar aansluiten en van elkaar ook leren en elkaar de bal toespelen. En dat het imago van de sector in een ander daglicht komt te staan. En mensen enthousiast maken voor de sector op allerlei manieren.